Ik hou niet van horrorfilms. Ik zal nooit een horrorfilm kijken. Waarom net? Omdat ik dat eng vind. Ja. Nou, ik heb altijd eigenlijk al heel erg van een beetje dark art gehouden. Ja, gewoon donkere kunst, dus een beetje wel de horrorkunst. Ik heb altijd ook wel dark art heel veel getekend. En op een gegeven moment begon ik gewoon met kleien. En toen langzamerhand is er gewoon de knuffels uitgekomen. Ik heb nooit een horrorknuffel gezien. Ik had ook geen idee dat het bestond. Maar ik kocht gewoon heel veel kringloopwinkels leeg. En dan had ik heel veel waar ik gewoon allemaal dingen van maakte. En ik had op een gegeven moment ook een beertje gekocht. En ik wist niet wat ik daarmee moest. En toen zag ik een mondstuk op Instagram. Die had iemand anders gemaakt. Toen dacht ik, wat als ik dat in plaats van het gezicht doe? Dus dat heb ik in het gezicht gestopt. En dat was zo cool. En ik kreeg er echt heel veel reacties op. En die was zomaar verkocht. En toen dacht ik, oké, dan gaan we dat doen. Maar een grootste deel van mijn klanten zitten in Amerika. En voor de rest, ja, heel wisselend. Canada, Australië, maar ook wel veel in Europa, Italië, Nederland, België. Gewoon overal wel, ja. Dit is zelf mijn favoriet. En ik heb dus allemaal creepy kleren voor hem gekocht. Dit zijn babykleding, dit is babykleding natuurlijk. En frietjes. En ik heb zijn hele hoofd gekleid en met leuk haar. En zo is hij er toen geworden. En bist dan ik echt grutsk op die creaties? Ja, de meeste wel. Ja, de meeste wel. Sommige zijn wat simpel, dus die vind ik niet meer zo spannend. Maar dit is wel mijn baby.